Vraag 1. Zien jullie op tegen het verhaal? Zal ik de video ook even openen? Oh ja! Sorry! 3, okay. 2, 1. Gezelligheid. Shit, ik moest ook lachen. Hallo, wat leuk dat je kijkt naar Vlogmas! Dit is de eerste video waarin... wat? Vlogmas! Hallo, wat leuk dat je kijkt naar de eerste video van Vlogmas! Waarom mag ik niet lachen? Welkom! En leuk dat jullie kijken naar een nieuwe aflevering van Vlogmas. In Vlogmas film ik elke dag ofwel een dag uit mijn leven of zoiets als dit, waarin we vragen beantwoorden en tellen we samen af naar zoiets als dit en tellen we samen af naar het nieuwe jaar. En ook heel leuk is dat in elke video een hele bijzondere giveaway zit, waar ik echt super trots op ben. De mooiste merken hebben meegewerkt met allemaal producten die ik zelf ook echt gebruik. En de eerste, ik zal maar meteen met de deur in huis vallen, is samen met Nespresso. We geven namelijk één super mooie virtual machine weg en een heleboel koffiecapsules. En ook nog een Nespresso servies, dus dat is wel heel leuk. Als je van lekkere koffietjes houdt, net als wij, dan wil je hier zeker aan meedoen. En het toffe aan deze specifieke machine is dat hij 5 koffiegroottes kent. Dus waar je ook van houdt, van een espresso tot een enorme lungo. Capsules zijn zo gemaakt dat het apparaat precies afmeet hoeveel water er nodig is. En dan zet je het perfecte kopje koffie. In deze video vertellen we jullie meer over ons nieuwe huis. Dat is namelijk, denk ik, wel echt ons persoonlijke hoogtepunt van 2020. Denk het ook. Toch? Hoogtepunt en grootste punt. En grootste aankoop. Ons jaar zou eigenlijk heel anders lopen dan het nu liep. Toen 2020 begon, woonden wij helemaal niet samen. Hadden we allebei ons eigen appartement en we reisden best wel veel los van elkaar en werkten los van elkaar. En toen zouden we natuurlijk op sabbatical gaan samen. En in plaats daarvan zijn we in de lockdown gaan samenwonen in mijn appartement. En samen gaan werken ook bij mijn start-up atelier, waar we nu dus co-workers zijn. En hebben we een huis gekocht, dus... Het is er allemaal zeker wel een stuk intensiever op geworden, ons samen zijn. We zijn nu echt 24/7 samen. Tientje! Ja, het was eigenlijk, is het zo gegaan dat we al door de jaren heen best wel eens hier en daar gekeken hebben. En heel veel over gesproken hebben van wat we allemaal willen samen in een echt grote mensenhuis. Mm-hmm. Dus we hadden best wel uiteindelijk een idee van waar we naar keken. Ja. Geen één huis dat we ooit bezichtigd hadden, hadden we meteen allebei de klik van dit is echt een huis waar we onszelf zien wonen. En nu zat ik s'avonds op de bank in de lockdown en een beetje op Funda rond te surfen. Zag ik een supermooi huis, heb ik een jaar laten zien, hebben we samen doorheen gekeken, elke kamer bekeken, een beetje besproken. En 2 dagen later is Jaar in bed en die zegt tegen mij, ik heb een mooi huis gevonden, moet je eens kijken. Ik zeg, deze hebben we 2 dagen geleden hebben we die samen bekeken. Hoezo heb jij die gevonden? Je hebt al samen naar gekeken. Ja, totaal niet meegekregen. Dit is wel kenmerkend voor onze relatie ook. Dus in zekere zin hebben we hem allebei gevonden, het huis. En zijn we gaan bezichtigen meteen de volgende dag. Waar we super enthousiast momenten doorheen liepen, zeiden we van... Dit is wel echt iets waar we onszelf zien wonen. Ja, als we hier zouden mogen wonen, dan zouden we echt dolgelukkig zijn. En omdat het een nieuwbouwproject is, hoefden we niet te overbieden. Dan geldt eigenlijk de constructie dat de eerste die zegt, ik neem het, die heeft dan een aantal weken om dat rond te krijgen. Maar je hoeft dus niet tegen andere mensen op te bieden. Het is gewoon net wie de eerste is. En ik denk, doordat de timing natuurlijk met corona was net, lockdown was net begonnen, denk ik dat mensen best wel voorzichtig waren. En het is best een specifiek huis ook. En ja. We hadden gewoon net geluk. Het was toevallig weer op de markt gekomen en we waren er precies op tijd bij. Ja. We hebben een aantal vragen van jullie gekregen op Insta Stories en die gaan we in deze video beantwoorden. Fijn dat jullie ook mee willen werken. Super lief. Eens per jaar met Vlogmas wil jullie een Q&A met mij doen. De max. Nee, we hebben in lockdown hebben we ook één gedaan, toch? Of niet? Jawel. Volgens mij hebben we in lockdown ook één gedaan. Ik kan me er niks van herinneren. Ik weet het niet meer. Hoe dan ook. dat was het. We gaan jullie vragen beantwoorden. Het moeilijkste aan nieuwbouw qua beslissingen. Nou, wij zijn eigenlijk ingestapt nadat al die hele detail priegelige beslissingen al waren gemaakt. Dus
Waar komen de deuren? Hoe hoog komen de stopcontacten? Waar wil je stroompunten? Ja. Waar komen muren? Dat soort dingen. Daar zou ik echt mijn hoofd over breken. Dat zou ik zo stressvol vinden. En tegelijkertijd hebben zij het nu allemaal besloten. En is alles heeft best wel common sense. Dus dat lijkt mij wel het allermoeilijkste aan nieuwbouw. En verder misschien ook wel hoe je nou een beetje gezelligheid geeft. Dat heb ik soms wel. Alles is recht. Alles is nieuw. Het is natuurlijk nog geen echte... slappe term, maar ziel. Mm-hmm. Het is echt net gebouwd. Dus je moet er zelf nog wel heel veel in stoppen. Wil je er echt een beetje, denk ik, echt een fijn gevoel. En daarom wil jij nooit in. Ik wou het liefst eigenlijk van die hele lijst die we ontwikkeld hebben van dingen die we terug zouden zien in ons nieuwe huis. Stond bij mij eigenlijk bovenaan dat het huis karakter had. En dat het een mooi oud pand was. Mm-hmm. En dat is ongeveer de enige die we op hebben moeten offeren. Voor mij de belangrijkste, maar die is wel gesneuveld. Ja. Ik ben super blij met het nieuwe huis. Ik kijk heel erg naar uit. Daar maak ik me wel eens zorgen om van. En daarom denk ik ook, als je er straks een mooie houten deur in zet aan de binnenkant. Die misschien iets van een werkje hebben of iets van een structuur in een houten deur. Dat dat echt super mooi kan zijn. Ja. Jordi en ik zijn in Amersfoort. What? Want we gaan tekenen voor ons huis. Helpt om eigenlijk het optimale van deze woning te maken. We zijn echt zo gelukkig daarmee. Hij doet echt meestal enorme kantoorpanden en dat soort veel grotere projecten. Maar het is wel heel fijn om iemand mee te hebben kijken die ook echt weet waar hij het over heeft. Zo gaan we bijvoorbeeld de badkamer een stukje groter maken. En zijn er allerlei dingen die we nog een beetje willen tweaken waar wij nooit op zouden zijn gekomen, maar hij wel. Dit wordt de slaapkamer van mij, Jordi. Heerlijk. Hier is een nisje bij het raam. Ook weer hele hoge plafonds. We willen de plafonds dus zo houden. Dat vinden we heel cool. Want hieronder ligt een betonvloer. Op de verdieping hieronder. En hier komt een houten vloer. Dus dat vonden we wel een hele coole hotelachtige vibe. Hier is dan een plek voor een bad. Onder een raam. Het is nu gewoon allemaal nog beton, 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 want het is allemaal helemaal nieuw. Hier is nu een douche opening gemaakt, maar we willen eigenlijk heel graag een dubbele douche. Maar ze hebben dit toch al gestort, dus dat is een beetje irritant. Zo loop je met nieuwbouw toch tegen dingen aan die je toch anders wilde en daarna zelf moet oplossen. Maar kun je niet zeggen dat niet één plukje staan of één stukje staan en de rest echt doorkijken is? Ja, ik heb toch het idee dat als je hem zeg maar zo dicht maakt, dat het niet meer één ruimte valt. Nou, wat dat met name moet is omdat je aan twee kanten stopcontact hebt, dus dan moeten we daar een dikkere stijl of iets maken. Ja, maar je moet natuurlijk toch sowieso een deur in. Hier hebben we dus echt super veel. Hij is verspringt ook de hele tijd. De ene keer zeggen we toch keuken. Keuken wordt echt fantastisch. Keuken wordt fantastisch. Volgende keer is de badkamer. Oh, die badkamer wordt zo fantastisch. Favoriete plek. Maar ik denk niet dat er één ultimate favoriete plek gaat zijn. Ik denk, ik zit wel heel erg op de keuken, omdat ik denk... Dat gewoon het hart van het huis wordt. En we hebben echt een hele, hele mooie keuken uitgezocht. Dus ik denk dat dat wel heel bijzonder wordt. Denk ik. En ons dakterras. Ja, toch gewoon echt een buitenplek. Daar droom ik wel echt van. Daar droom ik ook zo erg van. Een goede zitplek buiten. Ja. Waar je het kan eten. Ja. Waar je 's ochtends meteen met een koffie naar buiten kan stappen. Ja, daar heb ik ook super veel zin in. Mag er nog een beetje roze in ons nieuwe huis? Ja, zeker! Er gaat geen huis zijn waar ik in woon, waar geen roze te vinden is. Roze is gewoon echt, echt, echt mijn ultieme lievelingskleur. En ik vind het ook gewoon op zoveel manieren toepasbaar. Je kan iets oud roze doen wat bijna beige is. Of juist felroze in combinatie met blauw of groen of zwart. Dat maakt het juist heel stoer. Dus ik ben er ook helemaal oké mee. Ik vind roze ook een mooie kleur. Dus.
Jordi wil een roze toilet. Ja. Helemaal, ik zie het helemaal zitten met leuke vierkante roze tegeltjes. Ja, heerlijk. Dat komt wel goed. Grootste smaak mismatch is denk ik Oké, wacht, we tellen af. 3, 2, 1 en dan zeggen we het. 3, 2, 1. Gezelligheid. Oh shit, ik moest ook lachen. Ik wilde zeggen frutsels. Gezelligheid dus. Ja, en Jordi houdt wel echt van... Een levend huis. Een huis waar iets gebeurt. Dingen huis waar bewaren. Waar je ziel in zit. Vintage. Beetje afgebladderd. Om er gewoon mooie spullen in. Die niet alles helemaal clean en leeg. En... Ik denk, ik ben heel erg van... alles moet intentioneel zijn. Gebruik je dit bakje? Of dit notitieboek? Of dit, deze stoel? Of whatever. Anders heeft het gewoon geen plek. Ja, gebruik ze allemaal. Ja, maar jij... Je had wel echt veel spullen op lege bloempotjes op je vensterbank staan en zo. Ja, oké, dat was gewoon een beetje slordigheid, maar dat was niet mijn stijl. Wat maakt een huis een thuis? Gezelligheid, wat meer frutsel, wat meer spullen. Nee, toch wel leven. Dus dat de mensen ook leuk vinden om langs te komen. Dat je vrienden over de vloer krijgt. Dat je eten in huis hebt, dat de muziek aan staat. Klopt. Ja. En, een bloemetje hier en daar, plant. En toch plant. Ook dat je iemands persoonlijkheid eraan af kan lezen. Als ik ergens thuis kom en ik zie van, oh ja, hier is dus bijvoorbeeld het toilet roze, want ik weet dat dat haar lievelingskleur is. Dat zijn dingen die het voor mij huiselijk maken en echt maken. Dus dat ik de personen die erin wonen erin terug herken, dat vind ik altijd heel leuk en gezellig. En ook wel goed licht. Mooie eetkamerlicht bijvoorbeeld wat te dimmen is. Daarmee geef je denk ik heel snel heel veel warmte aan een woning. Veel sfeer. Kijken we op tegen de verhuizing? Ik wel. Aangezien ik denk dat ik vooral heel veel ga verhuizen. Ik wou net zeggen, ik niet eigenlijk. Ja. Ik kijk wel echt best wel een beetje op vooral tegen de chaos. Ja, ik ook. Niet het huis is niet altijd al heel erg opgeruimd. En ik denk best wel wat uitzoekwerk en sorteerwerk. Ja. Ja? Kijk er wel een beetje tegen. Ik kijk meer op tegen alle processen eromheen. We hebben een nieuw huis gekocht dat helemaal casco wordt opgeleverd. En dat betekent dat het eigenlijk een soort betonnen blok is. Waar we alles nog aan gaan doen. En dat hele proces managen en strak krijgen, daar zie ik best wel tegen op. En gewoon de dagelijkse chaos die dat maandenlang gaat zijn van... 6 verschillende mensen die in je huis staan, die jou bellen, die je willen dat je meekijkt naar iets en beslissingen maken. En daar zie ik wel tegenop. Qua verhuizen denk ik gewoon, joh, ik gooi alles in dozen, we zien het wel. Dus daar kijk ik best naar uit eigenlijk. Een hele duurzame woning gekocht. En dat betekent dat hij allerlei hele nieuwe innovatieve technieken heeft, zoals een warmte-terugwindsysteem, een warmtepomp. Zonnepanelen op het dak. Hij is tot de hoogste graad geïsoleerd de woning. Het is een hele een laag calorische, dat betekent een vloerverwarming die niet heel erg hoog wordt. Die verwarmt heel geleidelijk, waardoor hij minder energie gebruikt. Dus ons huis is van zichzelf heel erg duurzaam. Ik denk, als je naar binnen gaat, kijken we er wel naar. Maar bijvoorbeeld binnen een keukenwereld is het niet per se heel makkelijk om... sorteren op een duurzame keuken. Ja. Ik denk dat naar meubels toe wel gaan kijken, misschien soms voor iets gebruikt of vintage. En dat maakt het wel duurzamer. Ja, dat is wel echt een missie die we hebben om mooie vintage designstukken of gewoon die leuke gekke accessoires tweedehands te vinden om die nieuw leven te geven. Jordi. Jaars grootste hobby. Is moodboards maken. Moodboards, Pinterest. Ik zit de hele... Wil je nog anders even mijn Pinterest bordje zien? Waarvan? Van dit hoekje. Welk hoekje? Gewoon een hoekje. Een heel Pinterest bord per hoekje van het huis. Oh, ik ga er zo lekker op. In mijn hoofd ziet mijn huis er zo Pinterest-achtig uit. En ik weet dat dat helemaal niet per se realistisch is of een doel moet zijn. Maar nu alles nog open ligt, vind ik het zo leuk om erover na te denken van... Het zou zo kunnen worden, of het zou zo kunnen worden, of toch dit. En ik vind het toch wel echt heel handig om zo je, zeker als je er wat langer mee bezig bent. Ik heb dat bord nu al maanden. En dan filter je op een gegeven moment wel echt uit wat nou je eigen stijl is. Ja. Want in het begin ga je misschien allemaal hele over de top dingen pinnen of zo. Maar ondertussen kom je ook meer basic dingen tegen. En uiteindelijk heb ik wel op basis van
dingen die ik maar bleef pinnen en die mij dus eigenlijk vertelden dat ik daar heel erg tot aangetrokken werd. Die wel echt ook als basis genomen voor keuzes die we hebben gemaakt. En het geeft ook wel een heel duidelijk beeld van, oh, het zou misschien zo kunnen zijn met bijvoorbeeld een houten keuken of zo. Dus dat vind ik gewoon heel fijn. Klopt. En als je dan soms erheen loopt en je hebt bijvoorbeeld een moodboard of een Pinterestboard met 10 plaatjes, kijk je samen naar, vinden we deze nog mooi? Vinden we deze allebei mooi? En dan als één van de twee nee zegt, haal je die eruit en dan filter je veel meer. Zo zijn onze stijlen eigenlijk bij elkaar gekomen toen we het huis net hadden gekocht. Toen dachten wij, oh Jordi, ja, houdt meer van vintage en van wat zwaarder en die hele stijl. En ik ben echt wel wat moderner, hoe gaan we dit doen? We dachten echt dat we daar heel veel discussie over zouden krijgen. En toen hebben we eigenlijk, heb ik gewoon heel veel gepint wat ik zelf mooi vond. En toen aan Jordi per afbeelding gevraagd van, oké, wijs even aan wat je niks vindt of juist heel mooi vindt. Want ik vind het sowieso mooi, want het zit in mijn bord. En dan kiezen we de dingen die jij ook mooi vindt. Die afbeeldingen worden dan de basis. Dus zo konden we een soort van compromissen en hadden we meteen een visuele schets erbij. Dus dat was top. Hoe zorg je ervoor dat je Pinterest afbeeldingen nou echt praktisch toegepast worden in je huis? Ik denk dat het daarbij heel erg gaat om een paar dingen. De stijl of het gevoel die de foto's hebben. Misschien hou je heel erg van, van het gevoel van een Franse boerderij met een hele robuuste keuken bijvoorbeeld en zwart-wit tegeltjes. Nou woon je niet in Frankrijk op een boerderij, maar dan kun je natuurlijk wel pointers uithalen dat je dus niet voor iets heel straks moet gaan. Dus kijk naar wat soort keywords zijn die stijl omschrijven die je mooi vindt. Ten tweede vind ik het heel handig voor materiaalcombinaties. Dus bijvoorbeeld wij wisten dat we een betonvloer wilden. Dan ga ik daar eindeloos op zoeken. Wat voor banken staan daarop? Zijn die dan van leren of van fluweel? Wat zit er dan op de muren? Wat voor kleuren zie ik daar dan veel bij? Dus daar vind ik het ook heel handig voor. En wat ik ook wel heel fijn vind is dat je kunt zien hoe een ruimte op verschillende manieren ingedeeld kan worden. Hoe het eruit ziet als een bank een keer in het midden van de kamer staat. Of wat doet het voor een ruimte als er een heel groot schilderij boven je bed hangt bijvoorbeeld. En dat zijn dingen die je dan niet meer per se eerst zelf hoeft te kopen om te zien of het werkt. Daar heb je dan zo'n voorbeeld voor. Dus dat vind ik ook wel heel handig. Dingen die je in je hoofd had, daarvan kun je een beetje zien of ze werken. Dus dat zijn eigenlijk de manieren waarop ik het toepas. Alles hetzelfde. Nee, we hebben wel veel hulp nodig. Ook omdat we best wel specialistische dingen hebben. We gaan bijvoorbeeld een gat in een vloer maken en een muur verplaatsen. En dat zijn dingen waar we ons natuurlijk echt niet aan wagen. Ons kleurenpalet. Ik weet niet of we dat zo specifiek al hebben, maar er zitten wel hele terugkerende dingen in. We hebben... Beige. Nou, voor de basis bijvoorbeeld, we hebben op één plek hebben we dan bijvoorbeeld een betonvloer. En op een andere plek hebben we dan, waar de slaapkamers zijn, hebben we een houten vloer. Maar dan weer een betonnen plafond. En op de verdieping waar de betonnen vloer is, hebben we dan een houten keuken bijvoorbeeld. Dus zo zorgen we wel dat er een rode draad is. En bijvoorbeeld die gestuukte muren komen dan weer terug in de badkamer. Maar dat lijkt ook een beetje op het beton van de vloer. En zo denk ik dat we wel bepaalde accenten of materialen heel erg terug laten komen. Maar de basis beginnen gewoon best rustig. En daar moet ook nog wel echt wat kleur bij. Ik denk dat we nu heel erg zoeken naar een stijl die ook wel bijna een beetje mid-century is, van die huizen die je in Palm Springs zou vinden bijvoorbeeld. Mm-hmm. Met wat donkere hout en een robuust beton. En dat gevoel ook al met een retro knipoog. En is natuurlijk dat huis waar we sliepen toen in... Waar was dat ook weer? Was het nu Palm Springs? Joshua Tree. In de States. En dat huis was eigenlijk echt heel erg dit. Veel open beton, veel donker hout. Ja. Veel natuurlijke tinten, daar zat heel weinig echt uitgesproken kleur. Klopt, dat vonden we allebei super mooi. En de Line Hotel waar we toen in sliepen had ook die betonnen plafonds bijvoorbeeld. Dus dat zijn wel inspiratiebronnen. En daar zie je bijvoorbeeld ook veel oranje in terug. En ook wel fel groen bijvoorbeeld. En ik vind het leuk om dat te combineren met een beetje Scandinavische fun. Dus dat er ook inderdaad fel geel, fel groen, fel roze in zit. Een toffe zwart-wit print, dat soort dingen. Een gekke vaas in een vreemde ronde vorm. Ik denk dat dat speelse er nog wel echt bij mag. Wij in Amsterdam wonen. Ja, we blijven in Amsterdam en daar zijn we super blij mee. En de prijzen we ons echt gelukkig mee, want we identificeren ons echt wel als stadsbewoners. En we zijn dol op Amsterdam en de stad geeft ons heel veel energie. We houden echt van deze stad. Dus
denk ook, ja. We allebei hebben dat bijna al onze vrienden hier nog wonen. Mm-hmm. Nog hopelijk forever blijven wonen. Ik kom ook sowieso uit de omgeving. Maar ons werk is ook hier. Dus op het moment dat je en je vrienden en je werk voornamelijk hier is en jezelf dol bent op de stad, is het natuurlijk wel echt heel fijn als je kan blijven. Ja, we hebben wel toen we keken en we het erover hadden, hebben we het wel eens erover gehad. Van buiten de stad of naar Noord bijvoorbeeld. Ja, Amsterdam-Noord. Ook. Ja. Maar ja, we zijn heel blij dat we in Amsterdam blijven. Precies, en dat we ook wel de mogelijkheid hebben om naar buiten te gaan. Dat is ook heel fijn. Ja. Hoeveel dagen in de week zijn we bezig met ons nieuwe huis? Mentaal elke dag, elke uur van de dag. Elke dag als we thuis komen naar werk, dan zeggen we tegen elkaar, oh my god, ik heb zoveel zin in het nieuwe huis. En als ze 's ochtends wakker worden ook. Ook. En als ze 's avonds in slaap vallen ook. Als ze onder de douche staan ook. We zijn er wel te weinig mee bezig geweest. We zijn er veel te weinig mee bezig geweest. Het leek gewoon alsof we nog maanden hadden. En als iets nog 6, 7, 8 maanden duurt, dan denk je altijd, nou dat komt dan nog wel. Maar het voelt zo abstract, dus je hebt helemaal niet het gevoel als er een week voorbij is dat dat ook een huizenweek was, zeg maar. Ja. We zijn wel echt gewoon te druk met werk bezig geweest. Ja. We hebben iets laten liggen het huis. Ja. Maar daarvoor, zeg maar, in lockdown 1, daar zijn we wel echt veel mee bezig. Toen ben ik er veel mee bezig geweest. Ik heb toen voornamelijk het hele papierwerk en alle financiële zaken met de boekhouder en de makelaar en de notaris en al die dingen eigenlijk. Dat heb jij wat meer gedaan eigenlijk, ja. Ja, en daar heeft toen echt wel veel tijd in gezeten. Hartstikke veel, ja. Hoe vond jij dat proces? Ik vond het niet stressvol. Het is gewoon veel. Je moet aan alle kanten, zeker omdat we allebei ondernemers zijn, moet je gewoon veel papieren van alle kanten moet je dat ophalen. Ja. En elke keer moet er weer iets toegevoegd worden of veranderd worden of aangepast worden. Dus dat is wel, ik vond het niet stressvol. Je weet gewoon dat dat de situatie is. Ik vond het ook verrassend onstressvol eigenlijk. Ik had gedacht, nou ja, je hoort dat altijd van mensen, maar wij dachten gewoon, oké, we hebben gezegd dat we dit huis willen. We denken dat we het kunnen krijgen, want dat heeft onze boekhouder gezegd en onze hypotheekadviseur. Dat zijn professionals, die weten waar ze het over hebben. Die hebben er niks aan om een verkeerd advies te geven. Dus we gaan er gewoon voor, we gaan alles inleveren en uitzoeken. En ja, als we het dan niet kunnen krijgen, dan is dan dit gewoon niet het huis voor ons. Gewoon ligt het buiten ons bereik. Ja, zo simpel is het dan ook. Zo staat er heel ontspannen inderdaad. Dus dat maakte het best wel goed te doen. En het was gewoon heel leuk eigenlijk. Ja, ja, en daarna heb jij natuurlijk veel meer qua stijl gedaan. En wat willen we? En veel keuzes en onderzoek en naar leverancieren van vloeren en dat soort dingen. En daar ben ik gewoon beter in. En jij bent veel stressbestendiger. Dus ik denk wel, als we straks echt met een aannemer aan de slag gaan, dat jij dan wel weer contactpersoon nummer 1 wordt. En daarna, als alles weer mooi gemaakt moet worden, dan ben ik er weer. Top. Waar staan we nu? Wat zijn de volgende stappen? Waar we nu zijn, is eigenlijk vlak voor oplevering. Ik ben zelf afgelopen week nog een keer binnen geweest om wat dingen nog op te meten. Heel leuk. Het huis is eigenlijk af. Ja, het licht brandt al. Maar de straat moet alleen nog afgemaakt worden. Dus er moet nog een straat gelegd worden en de infrastructuur in de straat. Maar we zijn een beetje op het punt van dat het opgeleverd gaat worden. Over een paar weken gaat het nog zijn, of 2 maanden. Dus dit is het punt dat we echt definitief dingen moeten beslissen. En die bestelling moeten plaatsen en zorgen dat het op tijd geleverd gaat worden. Dit is ook het punt waar we met een aannemer echt gaan kijken naar wat wordt de planning en wat gaat er eerst gebeuren. En hoe komt wat eruit te zien. Een bouwvergunning toch nog nodig voor de laatste dingen. Die hebben we net binnengekregen bij de gemeente. Ja. Dat zijn toch allemaal nog wel best wel ook wel wat regeldingetjes die nu lopen. Ja, we willen nu voor het einde van het jaar de keuken nog in bestelling doen. En eigenlijk moeten we nog goed kijken naar wat voor bad en badkamermeubel we willen. Ja. En dan zijn we best wel on track eigenlijk. Ja. Want veel dingen kunnen we toch nog wel iets laten bestellen. Maar hebben we wel al in gedachten wat we willen. We weten eigenlijk van bijna alles al wel wat we op het oog hebben. Dit waren de vragen die jullie ingestuurd hadden. En we zullen zeker, als we eenmaal aan het verbouwen zijn, of daarna weer zo'n video opnemen waarin we iets meer kunnen vertellen over het proces zelf. Wat hadden we nou onderschat? Wat ging mis? Wat ging goed? Hoe ziet alles eruit? We hebben er zoveel zin in. We kunnen het gewoon niet meer aan. Dus we gaan jullie zeker meenemen in every step. Zorg er zeker ook voor dat je mij op Instagram volgt en op Chapter Friday. Mijn account wat helemaal gaat over het nieuwe huis. Als je dit soort dingen leuk vindt om mee te krijgen. En dan zie ik je morgen weer in een nieuwe Vlogmas. Dankjewel voor het kijken. Doei! Doei!